dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook dit keer vanuit zaal 7. Daar ontvang ik weer een aantal mensen aan deze prachtige tafel. Een aantal mensen die komen vertellen over hun bedrijf en wat hen bezighoudt. En de eerste gasten van vandaag, dat zijn Annemarie Goossens en Theo Flipsen, of T. Flipsen zoals ze dat hier in Venray zeggen. Kan allebei, hè? Ja, allebei, ja. Want Confiance Financieel Advies is al een heel aantal jaren actief op het gebied van financieel advies. Dat zegt de naam al. Maar met de komst van Theo richt het bedrijf zich ook op verzekeringen. Dames en heren, Annemarie en Theo, welkom. Ja, waarom zijn jullie gaan samenwerken? Was het nodig? Nou, in principe het bedrijf van Annemarie had best wel wat taken. Zij doet de pensioenen, de mediation en hypotheek en verzekering deed ze ook al. Nou, dat werd wel erg veel. Ja, dus uiteindelijk was van mijn kant uit een moment dat ik dacht van oké, ik zit al lang in het verzekeringsvak, ondertussen 30 jaar. Wat ga ik nog doen? Ja. Dus ik heb wat afwegingen voor mezelf gemaakt, gekeken van wat zijn de mogelijkheden in loondienst als zelfstandig, één pittertje. Maar dat trok me niet zo en uiteindelijk had ik met Annemarie al langer contact. We hebben samen ongeveer 6 jaar bij mijn vorige werkgever op kantoor gezeten. Daardoor hebben we elkaar ook wat beter leren kennen. En uiteindelijk hebben we eens met elkaar gepraat en gezegd van wat kunnen we voor elkaar betekenen. Nou, Annemarie had daar een jaar in zitten in het stukje hypotheekverzekeringen. Ja, en daar ligt mijn kennis ligt daar en mijn passie ligt daar ook. En toen zijn we bij elkaar gezet en uiteindelijk hebben we het bedrijf gesplitst. Waarbij Annemarie het bedrijf, de mediation en het pensioenverhaal zelfstandig het voortzet. En het stuk hypotheek en verzekeringen hebben we samen een bedrijf van opgestart. Oké, het zijn dus nu twee losse bedrijven. Ja. Maar aan de buitenkant oogt het toch als één. Zeg ik dat goed? Het oogt als één. We hebben sinds kort een nieuwe website waar je wel de splitsing ziet. Ja. Dus Confiance Financieel Advies, Confiance Hypotheek en Verzekeringen. Maar het heeft raakvlakken. Dus alle takken van sport die we eigenlijk aanbieden aan de klant, dat raakt elkaar. En daar waar nodig kunnen we elkaar gewoon ook versterken. Ja. En jij hebt dus nu wat meer lucht gekregen, begreep ik. Ja. Hoe is dat? Ja, dat is lekker. We hebben, ik ben bijna 14 jaar zelfstandig. Had ondersteuning van één medewerkster. Inmiddels hebben we nog een nieuwe medewerkster erbij. Maar het was gewoon ook wel echt nodig. Want op alle onderdelen is het gewoon heel erg druk. En om dan... Je moest te veel ballen in de lucht houden, zoals ze dan wel eens zeggen. Ja. Ja, ik hoor je net zeggen, 30 jaar eerst in loondienst en nou deze stap genomen. Is dat niet heel spannend? Ja, super spannend. Ik ben nu vanaf 1 april begonnen. Ja. En het is natuurlijk wat wennen, want normaal doe je je werk en dan ga je naar huis en dan ben je klaar natuurlijk. Dus nu krijg je allerlei zaken erbij. Maar zoals? Dat is wel een uitdaging. Ja, welke zaken krijg je erbij dan? 2 personeelsleden natuurlijk. Ik heb het eerste functioneergesprek al gehad. Ja, de reclame. Je straalt helemaal van. Ja, nou, dat is ook. Dat zijn wel leuke dingen terwijl ik daar nooit echt iets mee te maken heb gehad. Ja. Maar wat wel heel allereerst spannend is en wel een uitdaging is. Ja. En dat was ook een beetje de bedoeling natuurlijk. Dus, nou, super. Ja. Waar staan jullie voor als ik zeg Confiance? Wat is jullie missie? Waar willen jullie naartoe? Wat willen jullie uitdragen? Nou ja, confiance op zich zegt het natuurlijk al, confiance betekent vertrouwen in het Frans. En dat is iets hoe wij beide in het vak staan. Ja. Wij zijn mensen die heel erg op basis van vertrouwen werken, dat ook uit willen stralen naar de klant. En gewoon ook heel belangrijk vinden van dat die klant centraal staat en dat het voor die klant gewoon goed geregeld wordt. Ja. En daar sluit jij je uiteraard volledig bij aan, of heb je nog een aanvulling? We komen eigenlijk altijd vanuit het verleden al inderdaad uit de financiële dienstverlening. En daar heb je gewoon, vroeger zat ik bij een assurantiekantoor vanaf het begin eigenlijk. En je ziet gewoon dat nu op dit moment eigenlijk het persoonlijke belang van de klant iets meer naar achter gaat. Er wordt steeds meer digitaal gedaan, is niet verkeerd. Ik vind het als ondersteuning prima, maar het primaire belang zit bij de klant. Zoals we nu hier aan tafel zitten, willen wij ook bij onze klanten zitten. En op dat moment dat je dat doet, dan vertelt de klant ook meer, voelt hij zich ook prettiger bij. Ja, en wordt ook echt aandacht besteed aan alle onderdelen. Nu wordt wel eens gezegd, oké, we doen een hypotheekvlug. En dan pakken we nog vlug een verzekeringspakketje erbij, want dat hebben we ook nodig. En dan ben je klaar. Maar wij willen toch
wat vaker bij die klant aan tafel zitten. En daar voel je je denk ik een stuk prettiger bij. Daar voel je ik mezelf in ieder geval en Annemarie ook. Dat zijn ook stukken raakvlakken die we hebben, absoluut prettiger bij inderdaad. En er is ook behoefte aan. Ja. Want dat merk je vanuit de klant? Ja. En hoe merk je dat daar behoefte aan is? Kijk, we hebben heel veel starters bijvoorbeeld. Nou, je zou voor starters denken, nou, die zetten de computer aan en die gaan even online inloggen en die sluiten een hypotheek af, die zijn klaar. Alleen, die weten eigenlijk relatief niets van het vak. En als je dan ziet dat je in het traject meeneemt, dan zie je gewoon dat ze denken, oké, er komt dus meer bij kijken als alleen maar dat computertje. Er komt een notaris bij kijken, taxage bij kijken, een leefverzekering, een stukje arbeidsgeschiktheid. Daar gaan we overal op in. Ja. En dat krijg je niet achter een computer. Dat krijg je niet achter de computer. Nee. Nou, duidelijk. Hoe bevalt de nieuwe werkplek trouwens? Want jullie zijn onlangs verhuisd naar wat voorheen het Vreugdekeshuis was. Hoe bevalt dat? Ja, heerlijk. Ja. Want jullie delen die plek samen met Studio Spinazie. Ja. Is er nog genoeg ruimte voor jullie ook? Ja, wij hebben ruime kantoorruimtes. We delen het inderdaad met Studio Spinazie. Daar heb ik gezamenlijk het pand mee gekocht. Dus we hebben wel een aantal centrale ruimtes. We lunchen bijvoorbeeld samen. We hebben onze spreekkamer beneden, dus direct bij de entree. En wij werken eigenlijk op de eerste etage. Ja. En daarnaast hebben we eigenlijk ook nog een hele mooie zolderverdieping, waar ook nog mensen eventueel... Dus er is nog ruimte om uit te breiden wellicht? Want nou ja, goed, jij bent erbij gekomen. Dus toekomstplannen wellicht om het bedrijf nog verder te verbreden? Nou goed, we hebben dus fulltime, dus parttime bijgekomen. Voorlopig is dat voldoende. Ja, we willen de kleinschaligheid ook wel in de gaten houden natuurlijk, met betrekking tot de uitgebreidere advisering. En wat de toekomst brengt, ja. Kijk, ik denk als wij iemand aan gaan nemen, dan past het ook binnen het totale plaatje en binnen onze filosofie. Eerst maar zorgen dat dit gewoon lekker goed gaat lopen. Eerst geld verdienen. En daarvan eerst geld verdienen. Zijn er dingen die we nog niet besproken hebben waarvan jullie zeggen, ja, maar dat wil ik toch nog even kwijt? Nou, onze site komt binnenkort. Ik moet zeggen, daar zijn we super tevreden over. Ik denk dat we inderdaad duidelijk laten zien dat we één organisatie zijn met twee echte verschillende takken van sport. Precies, dus mensen die daar wat meer van willen weten, die kunnen daar dan terecht. Wat is de naam van de website? Confiance-advies.nl. Nou, dat lijkt me toch heel goed te vinden dan. Ja. Nou, ik wens jullie heel veel succes. Dankjewel. Maar ik heb er al het vertrouwen in dat dat goed komt. Ja, wij ook. Dank jullie wel. Dank je.